Ontjerkster Aantjelle Soepboer docht dit weekend in Barcelona mee om het officiële wereldkampioenschap historisch met Iusk Vjochtjen. Het gaat om Battle of the Nations. Soepboer is al een jaar zwier in training voor zijn WK-debuut. Dat is ook wel nedig, want het harnas dat in vjochten wordt weegt wel 40 kilo. De spulregels binnen net dreig. Het is 4-4 in principe en later ga ik nog 21-21. De spelregels zijn eigenlijk heel simpel. Alles mij, behalve naar het kruiskoppen en achterin de knibbels in de halte slaan. Voor de rest mij eigenlijk alles is tastien. En zodra het iedereen van het andere team leidt, het gebeurt. Het team Frieslandingen strijdt met Noord- en Oost-Friezen onder de Duitse vlaggen. Want Friesland wordt net erkend door de organisatie. Het is als een Germany 1 tegen Russia 1. En dan komen eerst de Russen op het team en dan komen wij. Met de Friese vlag in de Friese pak en dan schrikken ze hun deel. Ja, ben je benauwd voor de Friesen? Natuurlijk, waar net. En hoe viel dat? Ja, lekker hè? Oost, lekker krabben. Met een oors van. Ja. Nou, zo. Ja, dat is mooi. Hoppa. Het helm kan maar op, denk. Het team met daarin Soepboer komt sneum de hele dag in actie van Jochen Maas en Jochen Jongs. De verwachting is dat er wel een paar duizend bezoekers naar de arena in Barcelona komen. Nou, die stander is wel iets kerkelen, volgens mij. Ja, die is ook kapot, ja.